Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Maurits de Kort de nieuwe gouverneur wordt van Curaçao. Lucille George Wout heeft de afgelopen 12 jaar als gouverneur van Curaçao gefungeerd en zal op 4 november van dit jaar worden opgevolgd. In dat verband is de Rijksministerraad vandaag akkoord gegaan met de benoeming van Maurits de Kort als de nieuwe gouverneur van Curaçao. De zittingstermijn voor een gouverneur is 6 jaar en kan daarna nog 1 keer worden herbenoemd, dus hij kan maximaal 12 jaar deze positie invullen. Maurits de Kort is momenteel 51 jaar en momenteel werkzaam als president van het Hof van Justitie. Opnieuw lange uitval internet. Telecommunicatie Flow heeft zondagmiddag laten weten op haar sociale media dat de internetdiensten die getroffen waren volledig zijn hersteld. Het is onduidelijk hoeveel mensen afgelopen weekend zonder internetverbinding van Flow zaten, maar de Extra meldt dat er in sommige gevallen sprake was van een storing van 12 uur. Vanaf zaterdag werd al geklaagd op sociale media. Het bedrijf heeft excuses aangeboden voor het eventuele ongemak, maar legt uit dat de storing van afgelopen weekend een gevolg is van de onderhoudswerkzaamheden in verband met de grote storing van 2 weken geleden. Toen werden in het weekend veel abonnees meer dan 20 uur getroffen, dus hadden ze 20 uur lang geen internet. Hiervoor is toen een korting van 15% aan alle getroffenen aangeboden. Volgens het CTB is er meer ruimte nodig op Hato. Het toeristenbureau van Curaçao houdt zich praktisch elke dag bezig met de acute situatie op de luchthaven Hato. Dat zegt Muriat de Bruin in de podcast Tresor Cugino. Dat is op het digitale platform van Extra. Hij benadrukt dat er steeds meer mensen komen en dat er eigenlijk ook gewoon meer vierkante meter nodig is om de grote hoeveelheden passagiers te verwerken. Het is een serieuze kwestie, immigratie, afhandeling van passagiers, zorgen dat de koffers op tijd binnenkomen en dergelijke. En daar is ook gewoon veel ruimte voor nodig. De Bruin is het ermee eens dat er gewerkt moet worden aan een permanente uitbreiding van het gebouw. Het luchthavengebouw. Er is behoefte aan meer vierkante kilometers. Dodelijk ongeluk op bouwplaats. In de wijk Mahuma is zaterdagochtend iets voor 12 uur 's middags een man overleden. Die was gevallen van een dak van een huis in aanbouw. Toen de politie aankwam troffen ze de man aan op de grond van het huis. Bij aankomst van een ambulance bleek hij al overleden. Momenteel wordt onderzocht hoe het komt dat hij van het dak is gevallen. Het gaat om een huis in de KL en het gaat om de man Geronimo Felicito House, geboren op 7 maart 1981. Vandaag advocaten van Nutu aan het woord. Afgelopen week, begin van de marathonzitting tegen Irvin Nutu Wawu, vermeend leider van de bende No Limit Soldiers. Daarbij heeft het Openbaar Ministerie levenslang geëist. Vandaag zijn de advocaten aan het woord. En er zijn 3 advocaten die opkomen voor Nutu. Dat zijn Alicia Blonk, John Muren en Laura Versluis. Er zijn 14 aanklachten tegen Wawu. Onder meer verschillende moorden en moordopdrachten, handel in drugs, witwassen van geld, smokkel van wapens en leiderschap van een criminele bende. 2 weken vooruitgetrokken, dus de hele week kan er nog verder gesproken worden in deze zaak. En vandaag beginnen de advocaten. Basisbetaalrekening voor alle inwoners van Curaçao. Per 1 juli treedt de landsverordening basisbetaalrekening in werking. Deze wet bepaalt dat iedereen die legaal op het eiland verblijft recht heeft op toegang tot een basisbetaalrekening bij een bank. Het gaat om een eenvoudige bankrekening waarmee mensen hun geld veilig kunnen beheren en kunnen deelnemen aan het betalingsverkeer. De rekening biedt toegang tot het storten en opnemen van geld, betalen met een bankpas, het doen van overboekingen en het uitvoeren van automatische incasso's. Rood staan of het gebruik van een creditcard is niet toegestaan. En dan grote viering, Dag van de Vlag in Nederland. Afgelopen weekend in Den Haag met de gevolmachtigde minister van Curaçao en Nederland, Carlsen Manuel. Hij had veel parlementariërs ook uitgenodigd. Enkele waren te zien, onder meer Ramon Jong van de MFK. Ook de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Kimberly Loujantai, was aanwezig. En Javier Silvania,
minister van Financiën en Gezondheid, die ook in Nederland was. Het is de grootste viering voor alle Curaçaoënaars in Nederland. Er zijn er 134.000, aldus Carson Manuel. En die trots konden zijn op hun vlag en hun volkslied. En terug kunnen denken aan Douche Curaçao vanuit het mooie Nederland. Wij gaan even over naar een break. Tot zo. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten brengt een bijzondere munt uit. En dat heeft allemaal te maken dat op 1 juli de co-circulatieperiode beëindigt. En dan is de aanvaarding van de Caribische gulden als enig wettig betaalmiddel in Curaçao en Sint Maarten een feit. Dus de oude munt, Antilliaanse munt, kan dan niet meer gebruikt worden en kunt u ook niet meer terugkrijgen als u iets koopt in de winkel. Om dat te vieren komt er een speciale gekleurde circulatiemunt van 50 cent in beperkte oplage in omloop. En het is een mooie munt met een unieke feature, namelijk de kleur. Aan de voorzijde wordt een ingekleurde oranje bloesem vertoond. En dat is een mooi symbool en het geeft ook aan dat de Centrale Bank trots is dat hiermee de hele invoering van de Caribische gulden afgesloten wordt en we voortaan weer 1 officiële betaalmunt hebben. Grote push-up challenge in de SDKK. Ja, het is iets bijzonders, maar in de SDKK vond er een indrukwekkende push-up wedstrijd plaats. En dat werd georganiseerd in nauwe samenwerking met de heer Norvin Martina en zijn team van de Prison Fellowship Curaçao. 5 teams, bestaande uit 5 personen. 1 uur lang push-ups. Dus nummer 1, dan nummer 2, 3, 4, 5. Om zo als team zoveel mogelijk push-ups te doen. En het zijn echt indrukwekkende aantallen, want de derde plaats werd gewonnen door het Voltrix Gym Team. Met z'n 5 in 1 uur meer dan 4000 push-ups. Tweede plaats, Brigade voor Veiligheid en Vorming, bijna 5000 push-ups. En de groep Alles Loopt had 5320 push-ups in 1 uur met z'n 5. Ja, ik vind het indrukwekkend en wij zullen het ze niet snel nadoen. Het is een mooie manier om tegen elkaar competitie te drijven natuurlijk in de gevangenis. En het heeft ook te maken met zelfbewustzijn en gezond leven. Dan is Taima Osepa de nieuwe president van Fondation Moi. Dat vond afgelopen vrijdag al plaats, 27 juni. Toen was het de internationale dag van de publieke werknemer. Het is ook een bijzondere dag, want het was het 18-jarig jubileum van de Fondation Moué Uniforma. Arma, MOA, en deze stichting organiseert al jarenlang trainingen, workshops, conferenties, seminars met thema's zoals mensenrechten, vrouwenrechten en kennisvergroting ter versterking van vrouwen. De nieuwe president is dus verkozen en dat is Taima Osepa en daarmee kan zij verder werken aan de groei van deze bijzondere organisatie. Dan gaan we nog naar Colombia, want de Colombianen namen deel aan een LGBTQ+ Pride Parade in Bogota. Dat is nodig omdat er nog steeds veel mis is met de veiligheid van mensen van de LGBTQ+ gemeenschap in Colombia.
Volgens de 28-jarige Ingrid Chacon zijn de mensen van deze gemeenschap nog steeds erg kwetsbaar in Colombia en worden ze veel aangevallen. Elke 48 uur sterft er een persoon uit de gemeenschap in Colombia. We missen nog veel cultuur, we missen veel liefde, voegt ze eraan toe. De bijeenkomst werd druk bezocht en veel mensen liepen erin mee om op die manier te laten zien dat er aandacht moet blijven bestaan voor de LGBTQ+ gemeenschap in Colombia en in dit geval in Bogota. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.